Hoi allemaal, vandaag laat ik jullie zien hoe je deze smoky glitter look kunt maken. Ik begin met Gothic Harlem van NYC, een quattro met grijze kleuren. Allereerst breng ik de lichtgrijze kleur aan met een blendingkwast in de arcadeboog. Dit zorgt ervoor dat ik straks beter kan blenden. Daarna gebruik ik een donkergrijze kleur met shimmer. Ik gebruik Pretty Rockin' van Essence. En die breng ik met een smaller kwastje aan in de arcadeboog om meer diepte te creëren. Ik breng de kleur ook een beetje aan in de buitenste ooghoek. Vergeet niet te checken of beide ogen ongeveer gelijk zijn, want het is natuurlijk wel belangrijk dat de oogschaduw even hoog zit aan beide kanten. Daarna neem ik mijn grote blending brush en zorg ik ervoor dat de harde lijnen een beetje zijn vervaagd. Daarna neem ik de donkergrijze shimmery kleur uit het quattro van NYC en die breng ik met een iets puntigere blending brush aan in de arcadeboog om nog meer diepte te creëren. Vervolgens pak ik Captain of the Black Pearl, mijn favoriete soort oogschaduw, en die breng ik met een heel klein kwastje aan in de buitenste ooghoek. Zoals je ziet dep ik de oogschaduw eerst een beetje. Dat doe ik zodat ik de oogschaduw precies kan plaatsen waar ik de oogschaduw wil hebben. En daarna zorg ik ervoor dat de gedepte stukjes zwart allemaal met elkaar verbonden zijn door een beetje te gaan vegen met het kleine kwastje. Dit hoeft niet heel netjes, want daarna pak je een iets grotere fluffy kwast waarmee je de harde lijnen een beetje zachter maakt. En om er zeker van te zijn dat er echt geen harde lijnen meer te zien zijn, ga ik er nog één keer overheen met de puntige blending brush. Om het zwart ietsje zachter te maken pak ik daarna weer Pretty Rockin' van Essence, die donkergrijze kleur, en die breng ik heel subtiel nog een keer over het zwarte aan. En dit geheel ga je natuurlijk ook nog een keer blenden. Ik gebruik hiervoor de grote fluffy blending kwast van Zuva. Daarna pak ik weer die lichte shimmery grijze kleur uit het quattro van NYC. En daarmee ga ik net iets boven de arcadeboog om de overgang naar het wenkbrauwbod iets subtieler te maken. Ook breng ik deze kleur aan op het bewegende ooglid waar we straks de glitter gaan plaatsen. Daarna pak ik mijn zwarte Exaggerate oogpotlood van Rimmel en deze breng ik aan op beide waterlijnen. Dus ik ga ermee tightlijnen en ik breng deze aan op de onderste waterlijn. Oh ja, en zorg ervoor dat je jezelf niet in je oog prikt zoals ik hier heb gedaan. En daarna heb ik de zwarte oogschaduw weer gepakt met mijn schuin afgesneden kwastje van Zuva. En heb ik deze net iets onder de waterlijn geplaatst om het nog allemaal wat intenser en nog zwarter te maken. Om een meer smoky effect te creëren, ga ik weer met dat kleine kwastje in de donkergrijze shimmery oogschaduw van NYC en plaats ik deze net iets over de zwarte oogschaduw die ik net aan de onderste wimperrand heb aangebracht. Ook is het belangrijk dat je ervoor zorgt dat die oogschaduw van de onderste wimperrand mooi doorloopt naar de buitenste ooghoek. Daarna pak je een matte witte oogschaduw. Ik gebruik die uit de Sleek Acid Palette. En die breng je aan op het wenkbrauwbod, dus onder de wenkbrauw. Om de binnenste ooghoek iets op te lichten heb ik mijn zilveren oogpotlood van Rimmel gebruikt. Dit is zilver van de Scandalous Eyes oogpotloden. En vervolgens vervaag ik die een beetje met mijn vinger en gebruik ik daarna weer die matte witte kleur uit het Acid Palette. En dan is het tijd voor de glitter! En wat belangrijk is dat je ook een soort dekseltje of potje hebt waar je de glitters in kunt doen. En ik gebruik wimperlijm om de glitters mee aan te brengen. Ik pak eerst een kwastje en die veeg ik een beetje langs het kwastje van de wimperlijm. En dit dep ik dan op het ooglid. Daarna breng ik met datzelfde kwastje de glitters op de lijm aan op de oogleden. En als ik dat heb gedaan, dan breng ik weer wat lijm aan op de oogleden en vervolgens weer wat glitter op die lijm. Daarna breng je mascara op je boven- en onderwimpers aan. En ik heb daarna de camera uitgezet en zelf nepwimpers aangebracht. Dat hoeft natuurlijk niet, dat mag je zelf weten. Je kan het ook gewoon bij een dikke laag mascara houden. Om een beetje te shapen bracht ik mijn NYC bronzer aan met een contouring kwast van Zuva.
En om een heel klein beetje kleur aan de wangen te geven, bracht ik Pink Sugar van Rimmel aan met de Essence Blush kwast. Maar gebruik wel een zachte, liefroze, matte blush. Een beetje extra glans is natuurlijk wel mooi, dus bracht ik Soft & Gentle van MAC op de jukbeenderen aan met een kleine kwast van Zuffa. En dan tot slot kan je ervoor kiezen om een nude lipgloss aan te brengen, maar ik ging voor een matte, zacht roze lipstick van Rimmel in de kleur Shake Up Pink. En dat is het. Nu heb je een smoky, glitterige ooglook gemaakt en ben je klaar voor ieder feestje voor oud en nieuw. Bedankt voor het kijken en bij deze wil ik jullie allemaal alvast een heel fijn en gelukkig nieuwjaar wensen.